Ja, welkom bij weer een nieuwe Neet op Preet. En we hebben hier weer een mooi vol programma. Het constante gezeur hoe de crisis, dat hing het mij persoonlijk de keel uit. Econoom Erika Verg haal jouw tips om u te schulden te blijven. En een van die mensen die wel wat tips broeken kennen is de failliete casino-miljonair Wim Bijntema. Had ik nog pinnen wil, ik had het net proberen, want ja, ik ben wel zo toek dat ik het wel weet dat het net kan. Dus ik probeer het ook net. Ja, van miljonair nou net met pinnen kennen, een droevig verhaal. En aan tafel Jonger Sietse van der Werf en Marielle Brouwer-Edes. Nou je lange revalidatie, jouw zijn weer wat waarom. En de petje op, petje afquiz, maar je eigen Wilfried Bakker. Ja, deze. Dat doen we aan met het publiek. En het Natuurmuseum Friesland is nomineren voor het leukste Bennenmuseum 2012. En in de minuut een oproep om te stemmen. Doe je mensen aan tafel? Laat me goed zitten gaan. Ja, dit beeld hebben we het aansnoer. Hij is flink zwier. Ja. Ziet van de werf, zet maar eventjes verderop, want dit gaat oer Jem, uiteindelijk. Dus ja. Symbolisch Jim Street. Die je hem viert hebben naar jou, een broer, tweeling en een slim ongeluk. Daar praten we het eerst over. We hebben het eerst even wat oors, wat de kranten hier beheerst. Algemeen Dagblad, Katshuisoverleg. Nou, ik heb al die kranten een keer weer wel zetten. Maar Erika Verg haal, ja, hier gaat het door. Hoe komt het met de crisis? Hoe komt het met uw geld? Toen dacht ik, ja, we kunnen wel zitten te sikke neuren. Maar dat is denk ik net een goede kant. Nou, en jou hebben een heel soort tips voor u. Hoe is het eigenlijk nou als econoom en columniste om in deze tijd te zitten? Is dat een gouden tijd? Nou, ja en nee. Het is een gouden tijd. Ja, er is altijd heel veel werk op dit vlak te doen. Dus dat wel. Maar enerzijds vind ik het leuk, omdat het niet... Een crisis is ook een uitdaging, want je moet weer over andere dingen schrijven. En meer schrijven bijvoorbeeld over besparen en bezuinigen dan bijvoorbeeld over beleggen. Maar anderzijds, het gaat ook lang door en het is nog niet voorbij. Ja, je bent eigenlijk wel klaar, maar al die stikjes, hoe nou misschien, maar dit wel misschien. Ik voel ook wel dat mensen toch echt wat somberder worden. Ja, nou dat blijkt ook, hè? Je wordt uit een onderzoek. Ja. Zo'n 60% van de Nederlanders is somberder. Ja, en je ziet dus ook mensen ontevredener worden. Veel roepen van, ja, van mijn belastingcenten moet dit betaald worden en dat. Dat vind ik eigenlijk wel jammer. Ja, want ik wil even naar het katshuis. Hoe is de siepelt dan wat uit? Hypotheekrenteaftrek wordt dan mogelijk het bevriezen van de leen. Ja, wat zei je ervan als econoom binnen het goede maatregels? Ja, het kan gewoon niet anders. Je moet bezuinigen. Nou, waar je bijvoorbeeld niet... Je kunt niet zeggen tegen het Nederlandse volk... de economie moet draaien, je moet meer gaan besteden. Want er is een hele grote groep mensen in Nederland... die heeft niet heel veel meer te besteden. Dus dat kan niet. Maar dat geld moet wel ergens vandaan komen. Want als we dat niet doen, als we die bezuinigingen niet doorvoeren... dan staat Nederland straks bekend als een land met te grote schulden, gaat de rente omhoog en daar hebben veel mensen ook last van. Maar nou CCO dus, we moeten net een volle Uitjan. En die financiële experts die roepen is toch de hele tijd op van Uitjan, dat doet in Duitsland en daar is de economie wel goed. Maar je bedoelt om meer te gaan besteden? Ja, luister, dat zijn economen die over het algemeen praten en politici die willen graag dat de economie draait. Ik heb het alleen maar over de consument, over het individu. En het individu, ja, dat staat soms lijnrecht tegenover de economie. Want als jij bijvoorbeeld niks uitgeeft, is dat heel goed voor je portemonnee, maar slecht voor de economie. Dus dat zijn twee hele verschillende dingen. Ja, en gebeurt het nou te volle dat mensen nog heel die trollebje in... Ja, zo van, nou, we kunnen wel een duur huis kopen of we kunnen nog wel extra op vakantie. Hebben mensen het net in de gaten dat het nog wel crisis is? Dat hangt ervan af. Met die schulden is het zo, een deel van de mensen, dat zien we nu ook, gaan schulden aflossen. Meer sparen, minder uitgeven, dat gebeurt ook. Maar er is ook een groep die dat heel erg moeilijk vindt. En die gewoon door blijft besteden totdat het echt niet meer kan en de deurwaarder aan de deur staat. Ja, ik probeer altijd uit te leggen, doe dat niet. Op het moment dat je je rekeningen niet meer kan betalen, moet je eigenlijk meteen ingrijpen. Ja, maar binnen een soort die dat in bekennen? Ja, natuurlijk. Want het is heel moeilijk, dat is het allermoeilijkste wat er is, om je gedrag te veranderen. Gedrag veranderen, dat doen veel mensen pas als het kalf al verdronken is. Ja. Dus er blijft een groep, die laat het zo ver komen dat ze straks bijvoorbeeld hun huis uitgezet worden. Hoe zit het eigenlijk bij je? Kun je hem nog wat rondkomen? Ja. Nou ja, ik ken er redelijk goed rondkomen. Ja? Ja. Nee, maar jij hebt toch wel van die angstwekkende verhaal. Een hypotheekrente aftrek wordt dan weer omknibbelen. Hoe zit het met jou, Marielle? Nou, ik heb natuurlijk wel
voordeel dat ik dus nu, zoals ik leef nu. Dus als ik iets wil, dan wil ik dat ook nu doen in plaats van over 20 jaar. Maar ja, aan de andere kant staat ook dat ik door het ongeluk ben ik afgekeurd. Dus mijn inkomen krijg je een uitkering. En dat is natuurlijk een stuk minder dan voorheen. Dus ja, daar word je ook weer voorzichtig van. Is het ook zo wel? Ja, dat speelt wel een rol. Ja. Ja, maar dit heeft meestal dus met de kraan, hè? Lietsere beurs en ik nog die bult maar bezuiniging. Zullen we eens even nog wat vrolijks doen, want even nog wat tips? Want jij bent echt, jij hebt altijd een mooie website. Ja. Ik vind tips, je kunt niet één tip geven voor het hele Nederlandse volk. Nou, want ik vind mensen die heel veel geld hebben, die mogen het voor mij gerust laten rollen. Hup, dan draait de economie nog een beetje. Maar mensen die dus echt, en dat schijnt 30% te zijn, die nu moeite hebben om alle rekeningen elke maand te betalen, die moeten ogenblikkelijk ingrijpen. Die moeten nu meteen toch proberen nog minder uit te geven, hoe moeilijk het ook is, of meer geld te verdienen. Want als je niks meer kan betalen, loop je heel erg het risico dat het van kwaad tot erg wordt. Die mensen zitten allemaal in een gigantische hypotheek. Ik bedoel, de cashier van Aldi kon een hypotheek van Triton krijgen. En ja, maar er zijn, luister, het enige alternatief, die hypotheek, als je die hebt en je kan een moeilijke betalen, is het enige alternatief toch nog meer aan die hypotheek betalen. Wat gebeurt er anders als je hem niet meer kan betalen? Dan zegt de bank, ja, dat huis is eigenlijk helemaal niet van jou, dat is voor mij. En dan ga je dat huis uit, dus je hebt helemaal geen alternatief. Nou, ik viel een mooi brechtje omkomen naar de casino-miljonair. Want het is weekend waar het bekend dat Wim Bijntema failliet verklaren is. Perelien won hij een dikke 2 miljoen euro in het casino. En omdat er een open slaglijn is op zijn vermogen en op zijn bedrijf, wordt zijn leven bepaald door curatoren en schuldeerskers. En Bijntema gaat in het faillissement in hoger beroep. Maar in deze hectische weken zocht Juke Kroes hem toch even op om te zien hoe het mooi is. In het centrum van Dokkum tref ik Bijntema. In zijn brasserie, die krijgt als zijn Club Q gewoon iepen is. De grote prijs in het casino had ik negatieve gevolgen voor hem gehad. Ik had de laatste jaren wel ontzettend volle last van mensen die jaloers zijn. Mensen die het afgunsten jegens mij hebben en die dan praatjes de wereld in helpen of dingen zeggen die het net weer binnen en om mij te bereiken. En het mooie is, mensen die weten dat ze mij het bereiken kennen. En wat voor praatjes ben dat dan? Nou, dat ik bijvoorbeeld zie vrouwen zo dat ik nog jouw baan in wild ha trainen en dat ik in Chinese gokhuizen zit, dat ik in Las Vegas 30 miljoen wil ha bij een pokertoernooi terwijl ik nooit in Las Vegas West ben. Ja, dan kun je het zo gek niet bedenken en dan kun je er echt wel een boek over schrijven wat er hoe mij verteld is en verteld wordt. Maar het had privé wel gevolgen, zeg maar. Dat was volle praatjes oer daar binnen. Ik kan me voorstellen dat ze, als de vriendin heeft, dat hij dat net leuk vindt dat hij dat ik weet het via. Nee, dat klopt. Dat klopt. Er is wat gebeurd in een relationele sfeer. Waardoor ik wat in de problemen raken ben. Wat ik ervan begrepen heb is laatst in een skiering. Klopt dat? Nee, dat kan ik net bevestigen, kan ik net ontkennen. Maar dat was die privé-kwestie, dat gaat wel om geld, maar het is een privé-kwestie. Maar daar was het net over hebben, maar zou het vol makkelijker wezen om het wel te zeggen? Want dan weet iedereen gewoon, zo zit het. Nee, dat zeg ik net. Enkel had die persoon me bijvoorbeeld ontzettend volle pinnendingen of zeerdingen of wat ondingen. Toch zal ik zo'n persoon dan net vernederen. Doe ik net. Maar hoe is het nou feitelijk als je nou binnen krijg je dan geen geld uit de automaat? Nee. Dat klinkt heel raar. Maar het is toch zo. Dat is toch een raar gevoel van heeft geld sized, maar kan je die eerst boodschappen van bij wijze van spreken? Nee, maar ook helemaal boodschappen van mij doen. En er ben ik nou mensen om je heen die om jou en werk om jou. En we komen marginaal wat relatief en zoals ik zei, ik ben absoluut niet daar om een paar weken net om je geld te kennen. Bij volle belangrijke dingen in het leven. Ja, want dus als van ik zit er helemaal net maar de binnenmensen, dus die krijgen geld van die zitten er wel maar. Nou, daar zit ik dus wel mee, dat er mensen binnen die nou wat centen van me gaan maken. Ik ga altijd zijn dat komt voor de volle 100% clear. Wat mij betreft, ik ga gewoon 40 minuten tijd krijgen om dit op een normale manier op te lossen. Ja, en niemand zit op een faillissement te wachten. En ik neem een schuldeisers echt net. Want als wij even dat privégedeelte te boeten lid, dan hoeveel geld gaat het eigenlijk? Nou, wat de curator ook zijn had in de diverse media, ben er 3 schuldeisers, maar een totaalbedrag van €15.000. Dat gaat totaal eigenlijk nergens over.
Nou ja, ik heb net in de bos. Nee, maar het gaat wel om geld. Alleen het is wel sneu dat hij om zo'n iets bedrag verklaard wordt. Ja, dan ging je van miljonair naar helemaal naar beneden. Dat is een mooie casus voor een econoom, of net? Ja, nou ja, je kan het 1 miljoen, dat jaag je er zo doorheen als je echt... Ja? Als je echt, tuurlijk... Heb je daar ook tips voor? Dat doe ik niet aan, dat doe ik niet aan. Maar ja, dat komt wel vaker voor natuurlijk. Ja. Dat mensen zo Maar wat maakt deze jongen nog wel? Sorry? Wat maakt deze jongen dwan om weer boven Jan te komen? Ja, het is... Dat weet ik eigenlijk niet. Ik bedoel, Ja, hij heeft een bedrijf en hij is mensen schuldig. Ja, ik kan niet echt, als er zoveel geld weg is, heb ik niet even een tip om het geld weer terug te halen, hoor. Zo. Laat maar even naar die orentips staan. Want, wat ik al zei, mensen die zitten toch wat in yield kniepte. Hè? Dat jij vaak... Vakantieyield komt erom. Ja. Denk je dat er een soort mensen binnen die nou al zitten te wachten op mei van... wanneer kunnen we dat starten? Nou, natuurlijk. Maar vorig jaar was het ook zo dat vrij veel mensen met hun vakantiegeld schulden gingen aflossen. Ja, ik kan alleen maar zeggen, het is vervelend, maar het is ontzettend verstandig natuurlijk. Want die schulden zijn heel erg duur. Dus dat is eigenlijk het eerste wat je moet doen. Je kunt niet op vakantie gaan als je nog een dikke schuld hebt staan. Dat kost heel veel rente. Ja, dus het wordt druk in de achtertuin. In Friesland. Ja, wat geeft het? Misschien wordt het wel een hele mooie zomer. Allemaal naar Ameland. Heerlijk, toch? Ja, want kun je creatief omgaan want je mag je uitkomen. We moeten misschien als Nederlanders en Friesen wel beter uitkomen zelfs. Binnen er mooie creatieve oplossingen. Jawel, je ziet nu zoveel initiatieven waardoor mensen goedkoper uit zijn. Bijvoorbeeld websites om je auto te delen, om spullen te delen. Zodat bijvoorbeeld als jij een elektrische grasmaaier hebt, dat je die kan verhuren aan iemand in de straat. Ik zag ook thuis afhalen, dat je het samen kan doen met eten. Nou, vind ik echt een hartstikke leuk initiatief. Ja, hoe werkt dat? Nou, dat zijn mensen die je kunt dan bijvoorbeeld als je zelf veel kookt, kun je dat op het internet zetten. En dan kunnen mensen bijvoorbeeld voor 2,50 kunnen ze dan een portie afhalen. En dan kun je op internet zetten van ik heb nasi maken, we hebben nog een hele pan hoer. Ja. Hel je maar op. Ja, ik vind het echt. Dus je ziet, ik bedoel, er zijn heel veel mogelijkheden om je uitgaven toch nog naar beneden te brengen. Ook als je denkt dat het haast niet meer kan. Oké, dan wil ik even de budgetting van jou. Want ja, je maakt je net voor niks. Al die columns natuurlijk. Zet mensen op het goede spoor. Wat budget het voor jou? Als die Friesen toch krijg wat beter dienen hebben we al die columns van jou in. Ja, maar ik schrijf ook in NRC. Ja, ik lees heel Nederland. Nee, het valt mij altijd op dat niet iedereen luistert. Ik wil wel dat iedereen luistert, maar... Mensen horen vaak wat ze willen horen. Dus als je er al voor open staat, dan denk je, ja, ga ik doen. Kan het net extra zetje zijn. Dus lezen, zou ik zeggen. Hè. Morgen sta ik weer in de Nieuwe Courant. Maar als je er niet voor open staat, dan sla je dat heel gauw weer om en laat je dat zitten. En ja, ik hoop natuurlijk dat veel mensen... Ik heb het beste met mensen voor met hun portemonnee. Ja. Dus ik hoop dat zoveel mogelijk mensen... Ja, Spaarloonregeling heeft toch weer 600 euro opleveren. Dat heb ik van jou. Ja, nou, graag gedaan. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Mooi, ik ging naar de tuin weer verdwaan. Bedankt. Graag gedaan. We beginnen al hier het televisieprogramma Holland Sport. En in Wergen is een Frieske variant op dat programma. En een groot tal Frieske topsporters die jouwen daar achter de présence. In de show die presenteert we toch mijn collega, dat is normaal sprutsen een politiek verslagjouwer. En oud-werkgever Andries Bakker. En om erin te komen, doen Andries en ik de petje op, petje af quiz met uw eigen publiek. Kom erbij, Andries. Ja, ik kom erbij. Ja, ik ben het eigenlijk helemaal net zo wend om dit het wand. Nee. Ik net, denk ik. Nee, absoluut niet. Wist ik wat nerveus? Nou, valt een beetje daar. Ja. Ik heb Lutz Jacobi als mede-presentatrice. Vregen door de culturele commissie van Werken, dus we doen maar zijn beiden. Oké. Nou, wat een publiek. Ja. Het is ook wel eens oorsvest. Een heel soort. Geen petjes bij hem? Ja. Dit is de haatprijs. Okay. Oh, dit is de haatprijs. Een mooie Omroep Friesland tas, die zet ik hier del. Wat zou er niet zitten? Dat is de vraag. Oké, maar voordat we beginnen met de vraag, even kwart, wat is er eigenlijk in Wergen? Want... Nou, Frieske topsporters op een ontspannen manier vregen wat haar beweegt, waarom ze de sport doen die ze doen. En dat doen we in de setting van Holland Sport met Wilfried Jong en vroeger Matthijs van Nieuwkerk. En Lutz Jacobi en ik bezieken dat ze goed mogelijk te doen. Oké, ben ik nou even Lutz en dan bist je Wilfried? Ja, dat zou best kennen. Matthijs van Nieuwkerk? Dan zet ik Wilfried maar weer. Oké, eerste vraag. Ja. Oh, wacht even, verdeling. Want Doe leest vragen voor. Ik doe het antwoord dan. En er binnen 2 vragen, petje op. En petje af. En uiteindelijk is hier van de 2 goed. Je zult zien, we beginnen met de meest meedogenloze quiz van Nederland beginnen. Hoeveel geld had de casino-miljonair Wim Bijntema, je zeggen hem correct, in het casino woon? Wie dat petje op 2,2 miljoen of petje af 2,4 miljoen? Oké, binnen 4 seconden wil ik het zien.
1, 2, 3. Oké, nou, we zullen zien. We hebben er een beeld van. Hoeveel heeft hij won? Wat wie het? Hoeveel? 2,2. Oh, wat ik dat zei ze bakker, hè? 2,2. Dus het is petje af. Nee. Ja, Petje op. Petje op is goed, dus de meesten petje af. Die moet even naar de sheet komen. Petje op, dat zit je verkeerd op mijn ding. Vraag 12, we gaan al verder. Oké, de meesten die het net goed hebben, die moet eventjes een beetje Oude week waar het filmmaker Steven de Jong beschuldigen van plagiaat bij zijn nieuwste film Janie, kind van de rekening. Hoeveel overeenkomsten ontdutst de rechter met de boeken van schrijver Patrick van Rijn? Wie dat petje op 28 keer, petje af zo'n 30 keer. Jongen, die man die heeft het ook wat dien. Die heeft flink ontkalk geweest. Ja, kunnen we? Ja, we kennen. Oké, het antwoord is petje af. Zo'n 30 keer. Ja. Je hebt flink ontdiepen geweest, die Steven de Jong. Dat rommelt alweer aardig op. Meesten beginnen nog iets bij Sinelkoor. Even de mensen die het goed hebben bij elkaar staan. Kom maar even aan. Van de week was bekend dat Hilbrand Visser... Oh. Hilbrand Visser voortgaat als CDA-wethouder in de gemeente Kalmelaan. Tja, waar ken hem net? Hij is er nog voor. Ja. Wat zullen we nou doen? Petje op in het onderwijsonderslag, petje af in het bedrijfsleven. Petje op onderwijs, petje af bedrijfsleven. En het is petje op, want hij werd wel leraar. Klasse. Meestal maar een pet op even bij elkaar. Prima. Want dit is nog een hele bult, Andries. Ja, vraag voor jou. We gaan gauw terug, want de meesten die er nog hoe binnen, die staan daar. De gebroeders Anker. binnen trouwe gasten bij de thuiswedstrijden van Sportclub Heerenveen. Maar waar gaat altijd als een raket jeder steen als je broer als de thuisploeg scoort? Is het petje op, Hans Anker, petje af, Wim Anker? Ja, de meningen ben verdeeld. Oké, en daar heb ik een beeld van. Laat me eens even zien. Gauw zien. Nee, we zullen maar echt te veel. Goed schot zeg. Ja, dat is een mooie goal van Oussama Assai. Ja, waar wie het nou? Volgens mij weer het Hans Anker. Nee, het wie Wim. Nee, van mij Hans. Nee. Nou, vooruit Wim. Alle woorden. Je mag al je stemmen. Vooruit deze keer. Dat is het land, hè? Ja, vooruit deze keer met oefeningen. Leo Westra, die won een etappe in de belangrijkste etappekoers Parijs-Nice. Waar ik twaalf in het eindklassement. Maar waar lezen zien roots? Is dat petje op de 10, petje af Moenijn? Petje op de 10, petje af Moenijn. Wel even zien roots. En het is, Andries, dat is hem heel goed. Het is petje af Moenijn. Dus. Ja. Oeh, dit is een mooi skift. Doe je hem al hier nog mooi? Ben je er al nog bij? Dat is een Oké, dat gaat goed. Vraag 6. Vraag 6. De oude weken kwamen er echt de oplagecijfers van de Dijbladen naar boven toe. Het Fries Dagblad hier erbij een opvallende score. Hoe volgen hier de oplagen van het FD de oude periode omheen? Wie dat petje op 8%, petje af 11%. Tik, tak, tik, tak. Nou, het is een iets jonker. De LC-oplage komt maar 8% naar onderen. En de mensen die een petje al hebben zitten dus goed. Over procent gaan de oplagen omheen. Ik zal even zien wat. Hoeveel hebben we nog? Hoeveel binnen nog? Kun je me even bij elkaar stinken? Even bij elkaar stinken. Wie ben er nog hoor? Je hebt 12 nog. Ben er nog 12? Er zijn nog 12, Andries. Dan maar we naar die shootout. Eigenlijk de allerbelangrijkste vraag en ik de meest nieuwsgierige vraag die er is. Wat is de leeftijd van de jonge Adonis die het Neet op Vreed presenteert? Je mag wat naar voren komen. Roel de leeftijd. Net te heeg, alsjeblieft. Nee, dus jong maar eerst. 43. 41. Ja, jong hebben 41, want het is 10 jongen. 41. Ik ben 31. Het werk maakt het eens af. Het werk maakt het eens af. Is dat nou leuk, zo'n vraag? Ja, ik denk, ik heb nou de kans om te stellen. Dus, wat een gemene vraag. Ja. Dat wist ik net. Nou, deze mevrouw doen? Ik ben toch 31, het zit toch iedereen? Oh, net. Make-up, hè? Ja, dat doet het. Ja, zo juist, maar daarna waar ik je Jong naar de prijs. Nou, jongen, dus in werk hier. Dit en nog volle meer. Andries Bakker. Nou ja. Hilariteit, hè? Altijd goed even zo'n stukje met Andries. Leuk zo'n duo-presentatie. Ja, 2 verloren voor deze beide gasten. Het leven ingrijpend. Jonger Sietse van der Werf kregen een beroerte. En Marielle Brouwer-Edes rekken slim verwoenen bij een auto-ongeluk. En de 2 troffen elkaar in een lang revalidatietraject. Waren vreun en willen nou wat waarom waren voor de mensen die het haar toen zou helpen. Sietse van der Werf, beginnen even met jou. Want nou ja, ik heb vroeger, denk ik, alle snuit morgen heb ik Hammerhorst gehad. Hammerhorst. Nou, oude granaat. Ja, prachtig. In Dokkum over hem praten. Ja, schitterend. Maar daar ken ik jou van. Ja. Voor de rest ken ik net zo. Maar misschien oren mensen knikken. Daarom hebben we even in 2000 nog even een fragment van jou in Noorderwien. Mooi een overstukje. Hammerhorst konden we net vinden. Oké. Ik ha al heel neer te kleien. Eens gaat alles wel best.
Ja, dat wie Noorderwien, 2000 zoon. Wat is nou het verschil naar de broerte met de man die het daar zeggen, met gitaar en zang, en met de man die je nou zit? Nou ja, ik heb een broerte gehad. En het verschil met toen en nu is dat door destijds is mijn hele rechterkant verlammen geweest. En die had ik aardig weer omkrijgen. Maar ik ben aangehoord, dus ik ken mijn werk niet meer van. En ik kan helaas echt net meer gitaar spelen. Nee, het is scrabben, om zo maar te zeggen. Okay. En nou ja, dat is wel jammer. Ik heb wel de beweging in die hand, die is wel heel bot weer omkomen. Want naar die beroerte, ik kook alleen maar dit waan. Ja. Maar de snelheid is voor. En toch revalidatie? Ja, toch revalidatie ga ik een enorm soort weer omkrijgen. Ja, dus, maar dat zit er net niet in? Nou, ik hoop het nog steeds. Ja. Maar ik ben bang dat dat net weer want gaan we Hassie hier een accordeondrekking, hè? Ja, maar ja, als mensen mee begeleiden, dan zonkers nog graag. Oké, prachtig. Marielle, die medaille ik net, hetzelfde tijd eigenlijk ongeveer, of net, hè, dat het gebeurde. Ja. Slim auto-ongeluk. Hoe wist het er rond daar, op dat stuit? Nou, na horen en zeggen heel erg zwaar. Ik had 21 gebroken botten en een hersenkneuzing en een scheur in mijn lever en mijn nier en mijn milt. En ja, dat is gewoon, was levensbedreigend en ik heb 2 weken in coma gelegen. We hebben daar leuke foto's van hoe het jou... Oh, ja. Ja, dat is denk ik net echt mooi. Zit in de auto? Ja. Zo, de mythe. Ja. Ja. Dus een zwierongeluk? Ja. En mensen hebben... toch de artsen van dit komt niet goed? De eerste 48 uur was het sowieso afwachten of ik het zou halen of niet. En, maar ja, daar weet ik dus niks van. Dus dat was wel lekker makkelijk voor mij natuurlijk. Voor mijn ouders en mijn man en de familie was het natuurlijk een verschrikkelijke tijd. Maar ja, ik ben blij dat ik dat niet weet. En zit je nou en ik jij onder spraak, het is wat stariger. Ja. Hoe is dat om dit toch te doen? Is dat een hele uitdaging? Een hele uitdaging, maar ik vind het fijn als het weer dan mij gelukt is. Dan heb ik weer, denk ik weer, kan de hele wereld aan. Nou, en dat heb ik afgelopen 2 jaar wel heel vaak gedacht. Dus dat is alleen maar positief. En ken dat ik? Viel je dat echt? Ja, maar of zit er wel eens een te-backsetter in die dingen? Ja, er zitten ook heel veel slechte dagen tussen. Maar ik probeer zo positief mogelijk te blijven, want het leven kan kort zijn. En je moet het beste eruit halen wat erin zit. En dat moet je wel zelf doen. Dus. Ja, en daar komt ook een project bij hem bij. Maar eerst even naar je Vreunskip. Want 34 hier en jou bent? Ik ben 60. Ja, ik begin je net te schatten. Hoe leeft hij? Dat kan nogal pijnlijk wezen. Maar 30 hier verschil. En je treffen elkaar in de revalidatie en je weer eigenlijk dikke vreun. Ja. Want dat is het verhaal. Ja. Hoe is dat going? Nou ja, wij zitten in een revalidatie en wij hebben het gevoel dat wij, als die revalidatie stopt, dan heb je het gevoel van, je zegt dankjewel, maar dat is voor u te min, want die mensen gaan zoveel voor u dingen. Dus wij willen graag wat waarom doen. Ja, maar hoe zit die vriendschap dan? Hoe kom je bij elkaar? Stiet je hem naast de kooroefeningen te doen? Nou ja, toevallig ben we toch bij dezelfde therapeut. Ja. En die zei, Marielle is uiteindelijk had het idee ontwikkelen om dat beeld cadeau te gaan. Ja. En die therapeut zei, ja, dan mag er iemand bij haar. Die wat ondersteunen kan en die in een soortgelijke situatie die aanvielt, waar weet je hem dat ik jaren was. Nou, en dat is... Ja. Prachtig mooi. Klikte eigenlijk heel goed en gelijk. Hoe kan dat dan? Is het dan omdat hij weet, had het even net werkt hoe je je vindt? Ja, en ook je hoeft maar 1 woord of 1 blik. Hij zegt altijd tegen mij, je bent moe hè? Ja, doe maar even rustig aan. Ja. En terwijl ik dan weer doordraaf en hij is mijn rem en ook wel een beetje, je hoeft het niet uit te leggen. En uitleggen kost al heel veel energie, wat ik niet heb. Dus het is fijn om iemand bij je te hebben die begrijpt wat je voelt en hoe je het beleeft. Ja, want ik kan me zo vaststellen, je moet heel soort handelingen weer op leren. Je moest het jongen weer op leren. Hoe ging dat?
Ja, nou ja, je moet praten leren, hè? Rennen leren, die hand weer bewegen. Het is een hele tour om die hand weer omheen te krijgen. Ik ga het geluk gehad dat ik een goede logopediste hier en die zei, doe maar muziektherapie nemen. Nou ja, en toen heb ik muziektherapie gekregen van Ian. Dus ik ga me echt mijn stem weer leren te beheersen, terug te zongen. Ja, ik hier dan een gedicht schrijven en mijn muziektherapeut Piet Koek, die begeleidde me dan op een piano. Ja, en zo heb ik me eigenlijk wat uit het God wijszong, het werd steeds krachtiger. En het is heel aardig, Fiona op dat benefietconcert, daar begeleidt mijn muziektherapeut mij op een piano en hij zong dat lied wat wij altijd in de revalidatie zongen. Ja. Heb je daar een tekst van? Of kun je het, ja, ik snap dat het de première is, dat je net wou wonnen. Maar... Ja, die heb ik imitatie. Oh, oké, dat is net anders. Maar wat is de streek? Is het heel persoonlijk? Ja, dat is heel persoonlijk. Ja. En dat is wat ik mij maken ga en wat mij echt ondanks alles weer gelukkig maakt, hè? Wat me weer vasthoudt. Want het leven is mooi, hè? Ja. Ja, daar zit hij te schotsen. Ja. Zo van, ja. En Joen dus, nou ja, weer wat waarom, Jan. Dat moeten we toch even uitlezen, want dit beeld dat is makken. En je maakt een hele grote versie van komen en dat moet uiteindelijk naar revalidatie Lindenstein, kost €15.000. En nou is de Joen een benefietconcert om het yield op te heffen. En wat is nou... wat is jouw rol erin geweest om dat al in je varken te krijgen? Nou ja, mijn rol in het benefietconcert is nog niet zo heel groot geweest. Behalve dat ik het moet openen natuurlijk. En ook sowieso het realiseren van het beeld gaat nog veel meer vooraf dan het benefietconcert. Ja. Van een brochure ontwerpen tot, nou ja, interviews, nu weer hier. Ja, dus ja. wat dat betreft, ja. En dan heb je maar net, nou, hopelijk die €15.000 bij elkaar. En dan jou je dus een beeld om mensen die professioneel maar je de gong staan. Dat hoe je net het wel. Waarom viel jou dat echt herinneren moet? Het gevoel wat je hebt kun je niet goed uitleggen als je het niet zelf hebt meegemaakt. Maar ik heb er wel over nagedacht natuurlijk. Want je krijgt natuurlijk je deskundigheid door naar school een papiertje te halen. En daarvoor ga je ook een beroep uitoefenen. Maar naar mijn idee kun je je betrokkenheid en je schouderklopje en meevoelen met de mensen die het zo nodig hebben, kun je nooit in een papiertje stoppen dat je dat kunt halen op school. Je bent een type soort mens die dat realiseert. En die mensen heb je gewoon zo nodig. En daarvoor is het zo belangrijk. En een dankje wel, zeg maar, terwijl je zo diep weg bent gekomen en gehaald bent, is niet genoeg. Dus vandaar ook het beeld. Ja, en wat is jouw hoogtepunt, Joen? Mijn hoogtepunt? Ja, is dat het jonger aan zijn weg voor... Dat hij jonger is al een hoogtepunt van mij. En dat het een mooie jongen wordt, dan heb ik een dubbel hoogtepunt. Ja. Ja. Hoe zul je het vaaien, Joen? Hoe zul je het vaaien? Ik hoop dat er een hele grote mensen komen. En dat wij een prachtig mooi smoek benefietconcert. Maar ik zag jou aan dat podium opgaan. Ja. En dan sta je voor het eerst zien hoe zo'n menigte. Ja, dat is best wel emotioneel. Want er is wel, ik heb wel eens vaker weer optreden, maar er lijkt al wel een hele periode tussen. Maar ik denk dat het heel mooi wordt. Ja? Ja. En ook al gaat het niet helemaal vlekkeloos. Nee. Ja, ik heb en wij hebben een excuus. Dus het blijft een overwinning voor ons allebei. Want 2 jaar geleden was het wel even anders. Dus. Ja. Ja. Nou, ik vind het heel mooi dat je me een verhaal verteld hebt. Ik hoop dat er een soort mensen komen, dat die €15.000 eruit komt. Erik, verder gaat het toch prachtig verhaal, zo sterk, hè? Hoe goede dingen je ook met geld kan doen, hè? In plaats van, ik heb het steeds over bezuinigen, maar ik vind als mensen hier hun geld aan willen besteden, dan zeg ik niet, moet je niet doen. Nee. Ja, nou, de Lindenstein moet erom denken aan, ze stellen nog volle meer van die beelden bij de rond te liggen. Laten we eerst maar op €15.000 binnen. Ja, eerst op €15.000. Een soort succes. Binnen nog kaarten trouwens, Joe? De kaarten binnen onder zaal. Okay. Dus, en waar is het? In het bowlingcentrum in Dokkum. Okay. Nou, zo'n succes. Bedankt voor je komst en moedig. Mooi dat je het verhaal vertelt. Dankjewel.
Ja, we gaan naar de minuut aan. Want we weten alle hier wel dat het Natuurmuseum in Ljouwert een prachtig museum is. Ik kom er geregeld met de band. En directeur Ger Koopmans vindt eigenlijk dat heel Nederland dat witte maat. En daarom is de minuut deze week voor hem. Zal ik eens even indraven? Dat is die microfoon hier tussen de petsies. De directeur, de grote man hemzelf, nou. Die komt hier op de minuut meestal binnen te wat van die liedse dingetjes. Ja, maar dit is natuurlijk wel heel belangrijk. Hè? Dit is 1 keer in het leven van het museum dat wij voor deze prijs gaan. Nog even, en hangt de heel prijs veel is vanaf. nog even kwart? €100.000 voor het museum dat wint. Nou, vertel. Wat ik begin even met een stickertje op te plak er maar wat op. Ja. Dat begin ik even mee. Nou, wij zijn een van de 3 musea die in Nederland genomineerd zijn voor de museumprijs. Als we de meeste stemmen krijgen, dan worden we het beste kindermuseum van Nederland. En winnen we een ton. Zo. Stemmen kan nog tot 1 april en het gaat heel eenvoudig. Het gaat allemaal via internet. Ja, yes. We gaan eerst naar de site van het Natuurmuseum Friesland.nl. Daar klik je op yes, want daar gaat het natuurlijk om. En dan kom je op de site van de museumprijs. Even de naam invullen, e-mailadres en op stemmen drukken. En dan komt de derde stap. Je krijgt een mailtje terug en dat moet je even bevestigen. En dan pas heb je echt gestemd. Ja. En wat krijgen wij nou aan daarvoor? Waarom dat je de meeste stem krijgt? Wat gebeurt er dan in de Nou, we gaan die ton natuurlijk heel goed besteden. Dat wordt iets, een nieuwe tentoonstelling, een prachtig educatief project. Maar we hebben nog geen, we hebben het geld nog niet, dus we mogen het niet besteden nog. Okay. Nou, de minuut is voor mij. Mensen met al je stemmen. Succes en maar. Mooi museum. Oké. Dankjewel. Ja, wil je hem nou ook een minuut? Ja, misschien wel voor een oren museum, maar weet ik veel wat. Mail dan eventjes naar Neet op Vreed, @omroepfriesland.nl. Dan wie dit Neet, ontnaaien wie Vreed. Petjes op.